We lopen hier omdat er stalbranden zijn geweest. Wij willen graag aandacht vragen voor alle slachtoffers die dit jaar zijn gevallen. Het kan gewoon zo niet langer. Hoe mensen met dieren omgaan. Ik word gewoon emotioneel, sorry. Hoe mensen met dieren omgaan, het kan gewoon niet langer. Ik lig in bed en ik denk dat die 20.000 varkens, als die een eigen leven hadden mogen leiden, dan waren dat 20.000 verschillende persoonlijkheden geweest. Wat we hier aan het doen zijn, is denk ik aan de kaak stellen in wat voor maatschappij wij leven. Dat we hier op de Dam moeten staan omdat er dit jaar al ruim 200.000 dieren zijn verbrand in stallen. Ik denk dat we sowieso heel veel aandacht krijgen. Dat zie je sowieso wel. Mensen reageren erop, mensen steken een duim op. Dus ik denk dat het een goede demo is. Toen kwam op een gegeven moment een ander groepje tussendoor. Ja, en dat vind ik echt schaamteloos. Dat zijn studenten. Het is natuurlijk ontgroeningstijd en ik heb alle begrip voor een leuk feestje, maar dit kan echt niet. Dit is ook geen leuke grap meer. Ja, dat zag het. Ja. Daar schrokken we wel van, want ja, rook en licht en zo, en vuur, daar schrik je toch wel van. Ik heb er wel wat foto's van gemaakt. En het lijkt mij zeer interessant. Ik doseer nog 2 dagen per week aan de Hogeschool van Amsterdam. En als ik zo iemand in mijn lessen heb, dan kan ik je vertellen dat ik die persoon echt heel duidelijk ga vertellen dat dit niet de manier is waarop wij met elkaar omgaan.